moeten we het verleden accepteren. Hierdoor kunnen we een beter beeld krijgen van waar we vandaan komen, met als gevolg dat we in het heden en in de toekomst bewustere keuzes maken. Het is ook om deze reden dat we de Nederlandse staat zeer erkentelijk zijn dat deze eerste stap wordt ondernomen. Ik vind echter dat het niet alleen bij woorden moet blijven, zoals we vandaag hebben gehoord van de premier in Nederland. Vandaag mag niet een punt zijn, het moet een komma zijn. Aruba vindt dat na de erkenning en het excuus van vandaag een gezamenlijk proces van heling en herstel moet volgen, welke uiteindelijk zou moeten uitmonden in verzoening. Ten aanzien van de heling, herstel en verzoening zijn er een aantal belangrijke aanbevelingen gedaan door de doelgroep Slavernijverleden in het rapport Ketenen van het Verleden. En zoals de voorzitter, mevrouw Dagmar Oudshoorn, correct aangaf, zijn het geen nieuwe aanbevelingen van de groep, maar samenvattingen van aanbevelingen welke door vele organisaties in de loop der jaren zijn gedaan. Ook door CARICOM zijn aanbevelingen gedaan in CARICOM 10-Point Plan for Reparatory Justice, From Apology to Action. Niet alle aanbevelingen zijn één op één toepasselijk voor Aruba, maar er zijn wel ingrediënten voor een richtlijn. Ook voor Aruba, van heling naar herstel, naar verzoening. Dit is een keerpunt in de geschiedenis binnen het Koninkrijk. Want we hebben nu de kans om op collectieve wijze en als gelijkwaardige landen samen aan een betere toekomst te werken. Het slavernijverleden werkt door in de politieke samenwerking binnen het Koninkrijk, in economische ongelijkheid, in onderwijs, in taal, in cultuur. Middelen moeten ter beschikking worden gesteld om onder andere onderzoek te stimuleren en te faciliteren, onderwijsmateriaal te maken voor onze jeugd, zodat de jeugd beter geïnformeerd is, en met name om de doorwerking te laten helen. Want helaas, de geschiedenis kunnen we niet terugdraaien. Naast het erkennen van het slavernijverleden moet het helen van de emotionele pijn en trauma veroorzaakt door het kolonialisme ook worden besproken. Ik spreek daarom de hoop uit dat op 1 juli 2023, 160 jaar na de afschaffing van de slavernij, hiervoor een concreet plan is uitgewerkt en dat Aruba, net als Curaçao, Sint Maarten, Bonaire, Saba, Sint Eustatius en Suriname, betrokken worden in de totstandkoming daarvan. Sterker nog, dat de regie mede in handen ligt van de Caribische landen en de eilanden. De Arubaanse regering zal daar in volle overtuiging aan meewerken en wil daarbij de groepen en organisaties in de samenleving betrekken waar het proces daadwerkelijk om gaat. Ook het parlement van Aruba zal dan worden betrokken en onze instituties. We hebben huiswerk te doen en dat willen we samen doen. Dan pas kunnen we spreken van een nieuw begin. Aanbevelingen over het pad wat wij tezamen in Aruba en in het Koninkrijk zullen bewandelen, zijn er dus in overvloed. Nu moeten we zorgen voor de daden, van excuus naar actie. En het is aan onze generatie om dit te bewerkstelligen, bijna 160 jaar nadat 480 Arubanen vrij werden verklaard. Slavernij mag geen bron van schaamte zijn, maar een bron van trots en kracht. Een bewijs van vastberadenheid om een menswaardig leven te leiden en naar vrijheid te streven. Onze voorouders verdienen het om erkend te worden. Zij verdienen onze waardering, want het streven naar vrijheid is de kern van onze Arubaanse geschiedenis, zoals we ook tijdens de strijd om de status aparte hebben laten zien en zoals we ons sinds 1986 hebben bewezen als klein, maar daadkrachtig land. En daarom is vandaag, 19 december 2022, een historische dag en het begin van de weg naar heling, herstel en verzoening.
Ik hou de Nederlandse regering aan de vandaag gedane belofte. Met uw toestemming richt ik mij tot de Arubaanse bevolking in het papiaments. Habit un dia histórico, un dia que hope de nos antepassados não a sonha que pobira realidade. O governo holandês está reconhecer que a esclavitud estava um crime contra a humanidade e está oferecer desculpa para isso aqui. Pero, não está queda na água só, ou não desculpa só. Holanda indica colocando junto com Aruba e demais países e islas den reino, que estava da sua colônia, para chegar num trajeto de restaurar, de recuperar e de reconciliação. Apesar que nosso guardo surpreendi com a intenção aqui nem 2 lunas passar, e apesar que nos lo ha preferido estar mais envolvido em processo importante aqui, nós está considerar o dia de hoje um passo histórico, para sobre desculpa sincero sempre está bom venir. Nosso ponto de saída na Aruba está para nós estar consciente de nossa história de esclavitud, for de uma perspectiva de liberdade. E nos mira que ainda, lamentavelmente, tem rasgo de esclavitud de nosso país, de nosso reino e de seu instituto, que tem trabalho para fazer ainda. Den trajeto nos dilante, tanto na Aruba como no reino, nos está envolver mais tanta organização possível, também nos parlamento e outro instituto. A intenção do governo está para dia 1 de julho de 2023, momento que nós estamos comemorar 160 anos com a quebra e cadena da esclavitud no reino, que nós temos plano concreto com o processo de restaurar, recuperar e reconciliar o para Aruba. Recomendação com paz e aceitem de sobra. Ano passado, o dialooggroep Slavernij Verleden a entregar o rapport Ketenen van het Verleden, cadena na de passado, na governo de Holanda, e CARICOM também publicou uma lista de 10 recomendações no CARICOM 10-point Plan for Reparatory Justice from Apology to Action, pois ideia não tem de sobra. Nós não por cambia a história, pero nossa geração tem a oportunidade única para corrigir isso aqui e para fazer o correto, de desculpa para ação. E nós lo tem o governo de Holanda na sua palavra do Naawe. Mashadanki. Dan zal nu staatssecretaris Van den Burg de kabinetsreacties formeel aanbieden aan de minister-president van Aruba en de vicevoorzitter van de Staten van Aruba. Zaten